mijn natuurlijke biotoop. Nee. Zo ver mogelijk verwijderd van het podium. Maar nee, nee, ik vind het niet leuk. Nu begint het stilaan leuk te worden, omdat er veel muzikanten zijn. En de mensen kijken naar de muzikanten, luisteren naar de muzikanten. En I'm one of the guys. Ik schrijf op mijn kamertje en zij doen de rest hier op het podium. Op een verloren middag bracht de trein mij naar de stad. Waar ik vroeger woonde, waar ik al mijn vrienden had. En ik liep de straten door waar ik vroeger was geweest. In de jaren van de liefde, in de jaren van het feest. Maar waar was Johnny? Het lijkt onwaarschijnlijk, maar ik schrijf elke dag, ja. Maar het wordt onmiddellijk weer vernietigd, hè. Maar moet op de, hoe heet dat, de kip moet op de eieren blijven zitten, hè. Anders worden ze koud. Samen met Johnny, samen met Alice. Samen met al die vrienden en hun eerste lief. Hey, tranen, hou mijn ogen droog. Iemand zei, alles gaat voorbij en ik wist dat heel ook. Het is een beetje zoals, denk ik, een schilder die aan 10 tableaus, 10 schilderijen tegelijk werkt, overal zo. Ik lig met heel veel materiaal en overal een beetje zitten knoeien. Soms liggen er 15, 20 jaar tussen, maar dat geeft niet. En een nieuwe jukebox had niet eens een dille song. Oh, het enige wat ik wou, dat ik dronken worden kon. Jan heeft ze inderdaad bekendgemaakt, de eerste sneeuw en de fanfare van Honger en Dorst. Maar het was op een moment dat ik toch daar ook geen plannen mee had. Die lagen thuis. En ik kende Jan al een tijd. En die zei, ja, het is eigenlijk wel jammer dat je dat laat liggen. Als jij het niet kan doen, wil ik het graag doen. En ik vond dat een goede werkwijze. Op die manier kon ik thuis blijven. En moest Jan maar de boer op. In regen en wind en in kou. En zat ik gezellig bij de haard. Dus dat was eigenlijk wel leuk. En ik vind ook niet dat ik... Klinkt een beetje vreemd, maar ik ben niet degene die daarin telt. De song moet er staan en als die sterk genoeg is, als Thee Lau dat covert of Jan de Wilde of zijn nog een aantal mensen, dan is dat goed, dan kan ik verdwijnen en heb je alle aandacht, heb ik liever voor de song. Zonder Johnny, zonder Alice, zonder die oude vrienden. En een eerste lief. Hey, tranen, hou mijn ogen droog. Iemand zei, alles gaat voorbij. En ik wist dat er loopt. Ik denk dat ik Johnny en Alice geschreven heb een soort post-universitaire depressie. Ik was van de universiteit weg. En tijdens de universiteitsjaren kweek je allerlei vriendschappen en relaties. En word je omgeven door allerlei mensen en zoek je ook een aantal mensen op. En plotseling na de universiteit had ik het heel vreemde fenomeen dat een aantal mensen verdwenen. En ik heb die de naam gegeven Johnny en Alice. En hoe het voelt als je dan terugkeert in de stad. En alles is er ongeveer nog. Je herkent allerlei gebouwen en bruggen, et cetera, waterlopen. Maar waar zijn Johnny en Alice? En ik zou ze graag allemaal terugzien. Jas. Ja, jongens, sorry. Ik kan er allemaal niet uit. Hoor.